Michelle Stiekema. En jullie doen mee aan het beachvolleybal, Eredivisie. Hoe is het vandaag gaan? Ja goed, we hebben er 2 gewonnen. Nu zijn we door naar morgen. En wat gaan jullie morgen doen? Finale of ben je nog wat anders? Nou, we staan eerst in de kwartfinale, dus die moeten we eerst zien te winnen, maar we gaan absoluut voor de finale. En nu de heren nog. Jij bent? Christian Varenhorst. Ja. Alexander Brouwer. En hoe lang spelen jullie samen? Wij spelen al 4 jaar samen, waarvan 3 jaar in de Eredivisie. En wat voor resultaten tot nog toe? Een paar keer derde, vierde en wat later. Maar we gaan voor de toekomst, dus dat mag. En zitten jullie morgen in de finale? We moeten straks nog 1 wedstrijd spelen. Als we die winnen, dan zitten we morgen in de kwartfinale. En over het weer gesproken, we beginnen met vannacht temperaturen tussen de 6 en 12 graden. En verder nog een enkele bui of een buitje. Ja, de wind zwak of matig en die komt nog altijd uit het noordwesten. We gaan naar morgen, de zondag, hier in het westen, maar ook in het zuidwesten. Het meest of geheel droge weer. Elders toch nog een aantal buien, soms met onweer, dus kunnen er pittige buien zijn. Maar in de ochtend, later in de ochtend en in de middag breekt de zon vanuit het noorden meer en meer door. De temperaturen morgen zitten tussen de 16 en de 19 graden. Ja, de wind uit noord tot noordwest staat wat vrij krachtig en die vrij krachtige wind aan de kust en in het Waddengebied. En wat is het meest ideale beachvolleybal weer? Nou, veel zon en weinig wind eigenlijk. En de warmte? Ja, dat is natuurlijk heerlijk. Nou, die komt volgende week hoor. We gaan naar maandag, want dat wordt dan een zomerdag. Droog weer, flink wat zon, een beetje bewolking en de temperatuur die er mag zijn 17 tot 20 graden, plaatselijk een warme dag. De wind uit noordelijke richtingen en die is zwak of matig. Ja, de zomer komt hoor, vanaf dinsdag. Dan is het gemiddeld 21 of 22 graden met heel veel zon. Heel veel zon ook op woensdag met zo'n 23 graden. Heel veel zon op donderdag met 24 graden gemiddeld. En dat betekent voor het zuiden van het land plaatselijk 26 graden. En ik denk dat het warme zomerweer na donderdag nog wel even doorzet. Ja, nu het zomerweer voor morgen. De watersport krijgt voor mij toch wel een 7. En het heeft te maken met de wind die matig of vrij krachtig zal zijn. En daarna nog even tijd voor die buitensporten, zoals hier op het strand. Ja, ook een 7, want het is best wel aardig weer.